die van het platteland. Maar tegenwoordig, ja, heb ik mijn stijl veranderd. Je wil een player zijn, maar je stijl is niet klaar. Vorig jaar was hij al stoer, dit jaar is het pimp maar oer. Zijn naam is Bergsma. Sigma Berg. Hij is de man van de koeien, maar zijn stijl is erg. Die ribbroek en trui zijn legendarisch. En die pep met die klompen, heel agrarisch. Vaak zit ik er wat van. Maar hij luistert niet, het is een drama met die man. Hij is eigenlijk een dier. Als dat voor hem kevers, dan gooit hij het weg. Hij kijkt alleen naar koeien en hij rijdt alleen naar trekken. Tijd voor wat lekkers, tijd voor confrontatie. Kijken hoe hij reageert als hij die camera's ziet. Waar moet het hier? Wat een oproer. Meneer Bergsma, dit is Pimp My Boer. Je wil een player zijn, maar je stijl is niet klaar. Vorig jaar was hij al stoer, dit jaar is het Pimp My Boer. Die kloppen, die kunnen echt niet meer. Hij is nog lang niet straat te houden, die shit ontbreekt, G. Noordkust Customs, hier is er weer een. Deze boel gaan we pimpen, van top tot teen. Veel gelopen, ja, en lang buiten gestaan. Van een oud vrouwtje geweest, en 80 jaar. Wat wordt het idee? Waar wordt tijd in gestopt? Nou ja, berghout van klomp, maar die bergen we op. Ze maken plaats voor nieuwe 9-inch sloffen. De frisse laklaag en de vetste boksen. Van buiten doen we een extreme make-over. De pet en de trui en de broek gaan we lozen. Ook voor binnen, de heetste trends. Daarom krijgt deze G boemlauw accent, beetje identico, pas hem naar de kliko. Je krijgt wat je ziet, yo, die Big Daddy Stilo. Dit is Pimp My Boer, blijf op je plek. Gasten breken mafia, be right back. Je wil een player zijn, maar je stijl is niet klaar. Vorig jaar was hij al stoer, dit jaar is het Pimp My Boer. Je wil een player zijn. Herinner je je oude boer nog? Wees klaar voor je nieuwe getjoende agrariër. Dit jaar is het Pimp My Boer. Het was even een klus en we maakten ons druk. Het zat niet altijd mee, maar het is gelukt. Was hij ouderwets en erg doorsnee. Dit model uit 29 kan weer 80 jaar mee. Noordkust Customs, ze deden hun ding. Dit oude boertje is weer helemaal blink. Het was buigen en trekken, want de Fries is stug. Maar zijn bitches herkennen deze player niet terug. Wat denk je ervan? Die bogo is master. Die bokken zijn heel. Deze b-boy gaat wel. Kijk hoe die staat en kijk hoe die glimt. Jij bent officieel gepimpt. Je wil een player zijn, maar je stijl is niet klaar. Vorig jaar was hij al stoer, dit jaar is het Pimp My Boer. Ja, je wil een player zijn, maar je stijl is niet klaar. Vorig jaar was hij al stoer, dit jaar is het Pimp My Boer. Dank MTV voor het pimpen van mijn boer. What's up, Mattie? What's up?